Het is woensdag 23 september. Is het een feest van de democratie of juist het einde van die democratie? Jan Roos van Geen Pijl wil een referendum over toetreding van Oekraïne tot de EU. Dat is totale onzin, vindt hoogleraar Rob de Wijk. Wil je een florerend bedrijf? Stuur dan alle managers de laan uit. Wim Heuvelman die deed het, maar arbeidsmarktdeskundige Tom Wildhagen die zet grote vraagtekens. Een datingapp Tinder bestaat deze week 3 jaar. Het heeft onze manier van daten en ook het hebben van relaties volledig op zijn kop gezet. Dat beweert antropoloog Jitse Schuurmans. En natuurlijk puur uit journalistiek interesse heb ik vanmiddag ook een Tinder-account aangemaakt. Dit is Van Diemt Live. Ja, en dadelijk de hele grote mensenwereld. Maar straks praat ik met Jitse Schuurmans over het 3-jarige bestaan van Tinder. En ik zei het al, ik heb mezelf vanmiddag aangemeld op de app. Even kijken hoeveel matches ik heb. Gaan we nu zien. En dan komt hij. Ja, inderdaad. 27. Ja, je schrikt altijd. Je weet het nooit. Aan het eind van de uitzending, net op tv, meteen al dit soort dingen. Aan het eind van de uitzending ben ik wel heel benieuwd hoeveel matches het is. Is het gegroeid? Het kan zelfs dalen ook. Daar gaan we straks over praten. Eind van de uitzending. Maar we beginnen met een feestje, dat is de vraag. Is het een feestje van de democratie of is het juist het einde van die democratie? De initiatiefnemers van Geen Pijl die willen dat er een referendum komt om te beslissen of Oekraïne tot de EU mag toetreden. En daarvoor zijn er 300.000 handtekeningen nodig. 250.000 zijn er binnen. Ik keek al naar Jan Roos, die wil het afdwingen. Het afgedwongen referendum komt dus dichterbij, maar we moeten daar blij mee zijn. Bij ons, ik noemde hem al, Jan Roos, hij is initiatiefnemer van het referendum. En hoogleraar internationale betrekkingen Rob de Wijk. Ja, heren, ik zou zeggen, heel belangrijk natuurlijk, ongelooflijk belangrijk. Maar de vraag is vooral, is dit een geweldig initiatief om mee te beginnen omdat je graag publiciteit wil? Of zit er een hele serieuze ondergrond achter, Jan Roos? Dit is een heel serieuze situatie. Waarom ben je ermee begonnen dan? Kijk, vanaf 1 juli is het mogelijk via de referendumwet, goedgekeurd Eerste en Tweede Kamer, om een referendum af te dwingen, een raadgevend referendum. En dat hebben wij gedaan over het associatieverdrag van de Oekraïne, of met de Oekraïne, aangezien we ons daar druk om maken. Maar waarom maak je daar druk om? Nou ja, goed, in eerste instantie is Oekraïne een verscheurd land. Ja. Daar is ook een burgeroorlog gaande. Liever gezegd, in die burgeroorlog hebben 200 van onze landgenoten hun leven verloren. Die burgeroorlog heeft mede te maken met het associatieverdrag van de EU. En niet alleen met het associatieverdrag, maar ook bijvoorbeeld met het optreden van Guy Verhofstadt en Hans Verbalen op het Maidanplein, die daar de boel nog eens even hebben opgestookt. Moeten wij een land in burgeroorlog richting de EU trekken? Daar is ons antwoord nee op. En zo simpel is het. En je hebt allemaal mensen voor nodig en jullie zijn op een bepaalde manier te werk gegaan. Laten we even kijken hoe dat in zijn werk is gegaan. Hoe hebben jullie het aangepakt? Geen Stijl maakt gebruik van een nieuwe wet. Sinds 1 juli kan je als burger een referendum afdwingen als je binnen 2 maanden 300.000 handtekeningen hebt verzameld. Dat het ze misschien gaat lukken is bijzonder, want we houden er niet zo van. In 200 jaar tijd hebben we maar 1 keer eerder een referendum gehouden. Heel spannend. Ik ben echt benieuwd wat er uitkomt. Nogmaals, voor velen wordt een referendum toch echt gezien als een feestje van de democratie. Werkelijk een feestje. Het geeft veel reuring. Het laatste en dus enige referendum sinds eeuwen was 10 jaar geleden. Toen stemde Nederland tegen een nieuwe Europese grondwet. Ook nu wil Geen Stijl dat we over Europa stemmen. Geen Stijl vindt het slecht dat Europa een verdrag met Oekraïne heeft gesloten. Een land in oorlog. Dat Europa meer aan zich wil binden. Ja, Rob de Wijk, als je dit verhaal zo ziet, ik zeg voor het gelijke speelveld, ga ik nu Rob de Wijk ook tutoyeren, anders is het meneer de Wijk en Jan Roos. Als je dit ziet, dan zou je toch zeggen dat is een nobel streven. Oh, maar daar ben ik het ook wel mee eens, naar wat hij nu zegt. Dus je hebt de handtekening ook al gezegd? Nee, maar ik ben ook niet tegen een referendum. Ik bedoel, dat wordt mogelijk gemaakt, daar is democratisch toe gekozen. Dus als je een referendum wilt uitvoeren en aanvragen, dan moet je dat vooral doen. Over welk onderwerp dan ook. Laten we zeggen, dat is een aardige opening. Hè? Daar gaat het alleen om, daar gaat het om de vorm. Maar nu om de inhoud. Nou ja, waar ben je het niet mee eens? Ik vind dat een dergelijk verdrag zich niet erg leent voor een referendum. En ik vraag me af of de argumenten die zijn gebruikt op de verschillende internetfora die daarover gaan, ja, of die nou al helemaal valide zijn. Er is een argument. Nou, bijvoorbeeld een van de argumenten is dat dit een stap is naar een EU-lidmaatschap van Oekraïne. Nou, dat is niet zo.
Want? Om de dood eenvoudige reden zijn inderdaad politici die hebben gezegd dat dat noodzakelijk is, dat dat een keer gaat gebeuren. Maar dat was voor de Krimcrisis. Ik bedoel, je moet wel echt helemaal gek zijn als politicus om nu te zeggen van nee, kom er maar bij op termijn. Dat gaat natuurlijk gewoon niet gebeuren. Het is hetzelfde verhaal als Georgië. Maar heeft Jan Roos dat niet goed begrepen dan? Als hij dat begrepen had, dan zou hij het zelf vragen. Ja. Dit argument, ik heb het zeker wel goed begrepen. Herman van Rompuy heeft in 2005, in 2013 ja, maar dat was voor de Krimcrisis. Voor de annexatie van de Krim. Dat is echt wat anders. Dat is een totaal ander tijdsgewricht. Dat kun je niet meer vergelijken met de huidige situatie waarin Rusland de Krim heeft geannexeerd. Als je nu zegt van Oekraïne, komen bij de Europese Unie, dat is gewoon een casus belli ten aanzien van, van Rusland. Dus dan ga je, ja, natuurlijk, dat is bij een oorlogsverklaring aan de kant van Rusland. Dus dat ga je nooit maar doen. Dit is dat hele associatieverdrag ook. Liever gezegd, dat is een van de grootste pijlers van deze oorlog. Kijk, in 2013 heeft Herman van Rompuy letterlijk gezegd dat ze lid worden van de EU. De NAVO-chef Stoltenberg heeft gezegd ze moeten lid worden van de NAVO. Liever gezegd, dan zitten we in een wereldoorlog. Ja, dat gaat dus niet gebeuren. Dat was voor 2005, je zegt het zelf. Het associatieverdrag is goedgekeurd nadat er gewoon al een oorlog gaande was. Nee, maar je citeert mensen die uitspraken hebben gedaan die absoluut juist zijn voor de Krim-annexatie. Dat ga je dus nooit weer halen op dit ogenblik. Maar dit is goedgekeurd terwijl er nog steeds een oorlog gaande was. Ja, nou en? Dit is het voorportaal om lid te worden van de EU. Liever gezegd. Nee, het is helemaal geen voorportaal om lid te worden. Het is een handelsverdrag. Handelsverdrag is niet per definitie een voortportaal om lid te worden van de Europese Unie. Ik zou er ook zeer op tegen zijn. Een handelsverdrag is een klein onderdeel van dit verdrag. Een deel van het verdrag is militaire samenwerking. Dat betekent dat wij militair gaan samenwerken met het Westen van Oekraïne. En waar bestaat die militaire samenwerking dan uit? Tussen de Europese Unie, mind you, Europese Unie en Oekraïne. Hoe moet ik dat dan voor me zien? Nou, er was al een NAVO-bataljon. De NAVO-bataljon, dat is niet een EU-bataljon. Nee, maar luister nou. Ja, het is heel goed. Het is een militaire samenwerking. Het is helemaal geen militaire samenwerking. Dat staat ook helemaal niet in het verdrag. Dat is een onderdeel van het verdrag. Dat staat er helemaal niet in. Dat is een onderdeel van het verdrag. Nee. En een ander onderdeel van het verdrag is de vrijheid van... Mogen we even, voor dat verdrag, daar hebben we het steeds over. Dat verdrag, iedereen zegt dat gelezen te hebben, dat is een enorm... Hoe dik is dat verdrag? Nou, de basistekst is pakweg, wat zal het zijn, 165, 166... Ja, je zou bijna zeggen dat het leven tekort voor, zeker als je weet hoe het geschreven is. Dan komen er nog bijna meer dan 2000 pagina's bijlagers bij. Nee, wat er... Maar het militaire... Wat er op militair gebied is allemaal gelezen. D66 heeft niet. Er geen woord van gelezen, nee. Maar is wel groot voor. Nee, maar kijk, hier worden echt dingen door elkaar gehaald. Hè. De NAVO van de Europese Unie wordt hier verhaspeld. Dat is gewoon echt slecht als je dat niet uit elkaar kan halen. Ik zag Thierry Baudet laatst zeggen in een krant van... we worden de oorlog ingerommeld, want de Amerikanen hebben basis in Oekraïne gestationeerd. Ja, maar dat heeft natuurlijk helemaal niks met het associatieverdrag te maken. Dus je kunt niet zeggen, we worden oorlog ingerommeld? Nee, natuurlijk niet. Dat kan helemaal niet. Want er staat inderdaad een bepaling in over het gemeenschappelijk buitenlandse veiligheids- en defensiebeleid. Dat daar op langere termijn samenwerking mogelijk zou moeten zijn. Maar dat gaat over het uitvoeren van gezamenlijke missies. Dat is totaal iets anders. Ja, we gaan die militaire is een oorlog. Ja, die missies komen natuurlijk niet op dit gebied. Maar wij sluiten dus een verdrag. Ja, en met alles zegt u dat, ja, maar dat komt er toch niet. Dat hebben we ook gezien met we worden een oorlog ingerommeld. Op het moment dat we een associatieverdrag met de Oekraïne tekenen... het land is al in oorlog. MH17 is al naar beneden geschoten. Ja. En we gaan gewoon met die samenwerking verder. Daarnaast... Maar wat is het tegen samenwerking? Daarnaast mogen Oekraïners straks vrij in de EU reizen. Oekraïne is een van de meest corrupte landen van de wereld... Ja. Oekraïne is het land waar de meeste kinderprostitutie plaatsvindt, kinderporno plaatsvindt. Wat moeten we daarmee? Waarom zouden we alleen al Oekraïne... Maar op de wijk naar de handeldrijf. Dat is gewoon wat het verdrag is. En er is nauwelijks handel met Oekraïne. De grap is als het over handel gaat, en dat is de grote fout. De VVD heeft ook altijd over handel drijft. Ten eerste is de import en de export naar Oekraïne verwaarloosbaar. Waar die mensen wel hun geld verdienen... is met Rusland. En wat gebeurt er nou? Gebeurt er nou op het moment dat wij steeds verder Oekraïne in de EU gaan trekken? Ook met het associatieverdrag. De export naar Rusland opgezegd door Rusland. Dus helemaal niet gebeuren. Oekraïne je hebt het nog armer dan het is. Nee, ja, maar dit is echt...
Nou, wat is er mis met deze, redenering? Omdat het zo niet gaat gebeuren. En ook niet zo gaat gebeuren. Om de dodenvoudige reden, dit is een handelsverdrag. Daar staan een aantal bepalingen in hoe je met elkaar handel zou kunnen gaan drijven. Over bijvoorbeeld gezamenlijke tarieven. Die staan erin. Maar het is absoluut ondenkbaar op dit ogenblik dat dat veel verder gaat. Want precies wat Jan zegt, dat land verkeert in oorlog. Het is corrupt. Dit verdrag is inderdaad bedoeld, en daar ga ik in mee, om Oekraïne wat meer naar het westen te trekken. Dat is absoluut het geval. En dat is inderdaad leidt dat of, dat leidt de westerse waarden mooi maar overnemen uiteindelijk ook. Is toch oorlog in Oekraïne? Ja, nou, in een klein stukje in Oekraïne is inderdaad oorlog, ja. Dit leidt tot fricties met Rusland. Dat is absoluut waar. Het associatieakkoord is inderdaad een van de aanleidingen geweest om tot een conflict met Rusland te komen. Dat is ook waar. Maar vergeet niet dat de president die dat veroorzaakt heeft zelf ook het associatieakkoord uitonderhandeld heeft. Ja, dus dit is veel complexer dan alleen maar te zeggen van dit is een maar verdrag. Maar zo complex waardoor dat je er geen referendum over kunt houden? Want dat hoor je vaak, hè? Ik vind dat heel erg lastig om hier een referendum over te houden. Hoezo? Omdat je toch moeilijk kunt doorgronden wat dat verdrag nou precies inhoudt. Er worden een aantal dingen geroepen. Waarom kun je er wel een referendum over houden? Wat is jou dan de belangrijkste reden om bijvoorbeeld Rob de Wijk te overtuigen dat je er wel degelijk een referendum over kunt houden? Nou, Rob de Wijk is moeilijk te overtuigen, want die zegt, dit is een handelsverdrag. Dit is een land waar we nauwelijks handel mee drijven, dus dat is per definitie onzin. En dan slaat hij een aantal punten over, namelijk dat die mensen straks vrij door Europa kunnen reizen of door de EU kunnen reizen. Ja, maar wanneer gaat dat nou gebeuren? En onder welke voorwaarden? Het is onderdeel van dit verdrag. Onder welke voorwaarden? Wat u verdedigt. Onder welke voorwaarden gaat dat nou gebeuren? Dat gaat niet onmiddellijk Hans van Balen en Guy Verhofstadt, die stonden daar op het plein de boel op te hitsen. Ja, dat klopt. En riepen ook, jongens, jullie krijgen straks een visum. Daar was ik ook buitengewoon ongelukkig mee. Ja, dus dat zijn toch jongens van de liberalen, van de D66 bijvoorbeeld. Dat referendum, waar moet dat er wel komen? Ja. Naast dat het een ongelooflijk slecht idee is om Oekraïne bij ons te trekken. Om of in redenen als oorlog, corruptie, ellende, armoede, wat dan ook. Maar we trekken het er niet bij. Dat is ons grote verschilpunt. Wij trekken dat land er niet bij. Het wordt geen onderdeel van een associatieverdrag dan? Omdat we er handel mee willen drijven. Het is gewoon in wezen een handelsverdrag. Er is geen handel met Oekraïne. Dat is verwaarloosbaar. Ja, dat klopt. Maar waarom zouden we dat dan doen? Maar wat is nou de inzet uiteindelijk? Want je hebt 250.000 mensen hier achtergekregen. Wat is de inzet van het referendum? Uiteindelijk is het een politiek verdrag in die zin dat je door middel van een handelsverdrag wil laten zien dat je sympathiek staat ten opzichte van een aantal ontwikkelingen binnen Oekraïne. En die zijn inderdaad pro-westers. En ik geef onmiddellijk toe dat leidt... Janukovic, de president waar je het over had, is democratisch gekozen. Die is op de vlucht gegaan na de Maidan-crisis. Ja. Die is democratisch gekozen, maar die heeft zelf dat verdrag uitonderhandeld. Die heeft op een gegeven moment gezegd: zeker. Ik trek het terug, want Poetin, de regering die er nu zit, daar bestaat zelfs ook uit nazi's. Die er ook voor uitkomen, die het nog niet eens proberen te verbergen. Die zitten er ook in. En heel Oekraïne heeft helemaal niet gestemd voor deze regering, omdat namelijk het oostelijke deel het niet erkent. Dus om daar een soort van een democratisch land is waar we handel mee gedrijven. Dit is een verscheurd land. Het is geen democratisch land. Het is geen democratisch land. Het is een verscheurd land. Het is een land in oorlog. Het is een land waar we nauwelijks handel mee bedrijven. Waarom moeten die dan in het voorportaal? Omdat je niet in een voorportaal, omdat je door middel van zo'n verdrag ook invloed kan uitoefenen op de ontwikkelingen binnen zo'n land. Hoe kan het dat er toch 250.000 mensen, waarschijnlijk zelfs 300.000. Want je verwacht ook dat dat gaat gebeuren. Dat gaat lukken. Dat gebeuren. Maar dat is ook gaat prima. Gebeuren. Dan komt er dus een referendum. Ja. Althans. Ja, dat denk ik wel. Ja. Een advies daarvoor. Waarom zijn al die mensen op het verkeerde been gezet door Jan Roos of niet? Nou, als ik dus kijk wat de argumentatie is, ja, dan vind ik wel dat er wel het een en ander over te zeggen valt. Krijg je hier niet toch het verhaal van mensen die nu kijken? Misschien ook de politieke elite en degene die er tegenaan willen schoppen. Dat is mijn grote probleem. Kijk, mijn grote probleem eigenlijk is niet zozeer dat zo'n referendum wordt gehouden. Dat is uitstekend. Ik bedoel, dat mag en dat is goed en dat is democratisch uitstekend. Dat is trouwens niet in uw trouwkolom. Dat is wel waar. Wat ik daarin heb gezegd, waar ik problemen mee heb, is dat het in één adem wordt genoemd met een aanval op de, of een afrekening met de politieke elite, die het volk totaal niet meer vertegenwoordigt. Nou, dat is natuurlijk gewoon niet zo. A, moet nog maar blijken of dat referendum het gewenste resultaat oplevert. Gewenste resultaat bij een referendum? Ja, voor jullie. Nee hoor.
Een referendum is een democratisch middel. Wat overigens. Maar je wilt er winnen. Ik wil helemaal niks winnen. Ik wil wat dat wil je dan met een referendum? Waarom doe je dat dan? Ik wil zeggenspraak voor de demos in de democratie. Dat is prima. Nou, en maar daarvoor dat, heb ik een referendum. Dus, en als je maar, zegt, het maakt dus gewoon heel, maar het maakt je dus helemaal niks uit of dat referendum nou voor of tegen uiteindelijk uitkomt. Wat mij uitmaakt, is dat zowel Den Haag als Brussel. Je wilt toch wat? Je wilt toch dat land er niet bij hebben? Luister, dan wil je toch winnen? Den Haag en Brussel gaan continu verder met het uitdijen van de EU. Ons is één keer gevraagd in 2005 maar hij voor de Europese grondwet gevraagd. Toen hebben we met bijna 66% van Nederland gezegd, we willen dat niet. Toen zeiden ze, oh ja joh, meen je dat nou? Dan noemen we het verdrag van Lissabon en zoek het maar uit wat jullie vinden. Wij wat wil je dan? Wil je dan uit de Europese Unie? Want nu mag ik even weer een sluitend termijn, maar er sluit ook een termijn voor dit interview. Nu haal je weer het verdrag van Lissabon eruit. Nee, ik vind het een heerlijk debat. Die kunnen we uren mee doorgaan. Wanneer sluit de termijn? Nee, dat kan niet. Wanneer sluit de termijn? Zondagavond om 11 uur. We hebben het mogelijk gemaakt om digitaal te tekenen. Dat is wel een gamechanger, want je moet eigenlijk met papier doen. Op teken.geenpijl.nl kan je dus digitaal tekenen. Dat is wat het is. Heren, dat kan niet meer. Heren, mag ik jullie dan? Hij probeert door te gaan. Nee, maar dit is voor de democratie. Het is nonsens om te zeggen, ja, met je gewenste resultaat. Je wilt toch wel bereiken? Zo even een punt zetten. Maar je wilt toch wat bereiken? Het is weer instaan, want die mogelijkheid biedt deze avond. Eerst zo even ophouden. Daar wil ik iets over zeggen. Heren, hartelijk dank. Praat dadelijk even lekker door. Want na de reclame dan bepaal je zelf je salaris, hoeveel uur je per week werkt, hoe lang je met vakantie gaat. En met die nieuwe manier van werken, die leidt niet tot chaos, maar die leidt juist tot meer productiviteit. Daarover na de reclame.